Hij ziet het venster op het verliezen. Als beeldresearcher van de VARA speurt Gerard Nijssen naar oude filmbeelden van andere tijden en de nieuwe televisieserie De Strijd. En een oorlog naar de documentaire Oede zelfmoord van haar mem is Elena Lindemans nomineerde voor de Psyche Mediaprijs. Goeie, dit is Bient op de dag dat meewerkers van Popsil Neushoorn bijkomen van het succesvolle eerste concertje. Ja, Wietse Meetsma, dan wist de programmeur hè, bij Neushoorn. Dan zit even naar die beelden te zien. Hoe is dat eigenlijk om dit perspectief te hebben op televisie? Ik geniet er nou weer van. Ja, ja prachtig. Ja. Hoe wie het voor jou, Jester? Wie voor mij fantastisch, wie voor alle medewerkers fantastisch. Ik denk van jou wat ik fantastisch. Ja, het wie eindelijk konden los. Ja. Want hoe lang zie je die spanning daarvoor? Ja, nou ja, het is al een periode gaan natuurlijk dat dit komt. Maar we zoeken eigenlijk een maandje eerder ongeveer. Dus nou is het eindelijk. Ja. Zo'n 100 mensen winnen. Het zit stampvol. Er winnen wel wat lietse probleempjes nog, leuk, maar de bronalarm, zouden de collega's van mij, die gingen nog een paar keer af. Ja, er weer een oor of zo en dan ging een bronalarm en die moest even uit. Maar daar winnen techneut niks snel. Dus, ja. Maar wie het kleer? Wie de sale kleer? Nou, de sale is kleer. En er zit natuurlijk wat verdieping nog bovenop. En daar is ze nou druk aan het bouwen. Dus de squallen die erin komt, die zitten er net in. Ja. Maar die komen aan met Christ erin. Ja, daar luister te krijgen al even voor de uitsturing alleen. Even nu waar het zit. Heeft een beeld alleen? Ja, ja, tegenover de harmonie. Ja. Maar er is dus iets klaar achter de gevels. Wat vrij grut is, wat ik heel grut wurm had. Maar toch ik weer smoek. En wij dachten, nou, misschien is het wel leuk om even een recensent maar te sturen. En dat is altijd echt wel misschien een vervelend moment. Hè? Maar je kreeg ook al goede recensies in de kranten, dus het valt wel wat daar. De haatdirecteur van 3 voor 12, dat is een platform van de VPRO. En die ging even mooi te share. We hebben hier de Britse artiest Fink. En ik ga eens van hem zien hoe het is met de gastvrijheid, de sfeer en met het geluid in deze nieuwe popzaal. En ik heb er zin in. Het geluid krijgt voor mij een zonheel. Voor het algemeen is het verder wel goed. Maar ik ga nog een paar verbeterpunten. Maar ik denk dat het wel goed komt met Neushoorn. Je hebt het, maar de gastvrijheid is wel goed bij Neushoorn. En het personeel is goed geïnstrueerd. Ze krijgen van mij daarom een 8. Maar de sfeer is wel goed bij Neushoorn. Die krijgt van mij daarom een 8. Ik denk dat Lau er een heel mooi poppodium bij heeft. Het podium best trots op mij wezen. En ik ga nog even van Fink genieten. Goeie joh. Ja, nou ja, ik weet het hoe met die wie thuis achten kreeg ze vaak. Nou, dat weet ik net. Nee, maar dit is fantastisch natuurlijk. Ja, geweldig. Wat zei het publiek eigenlijk? Wat vond je ervan? Nou ja, het gaat natuurlijk ten eerste instantie gaat het om Fink. Meestal komen van Fink. Maar ik denk dat de meeste kan ik om een gebouw te zien. En wie voor u is ook spannend. Komt er nog sfeer in dit gebouw? Ik bedoel, oude Romein, wie een oude kerken, tot de sfeer in. Maar dat, ik zie op een gegeven moment op het podium, de eerste 2 nummers van Fink even zien. Ik zei even hoe de zaal heen en ik denk, ja, er zit al sfeer in. En dat mag natuurlijk nog komen. Waar is dat dan op? Ja, dat is gewoon de elementen, het hout had ze erin verwerkt en zo, dat soort dingen. Het is net gewoon een bak. En het bovenste gedeelte, dat gaat een beetje naar het podium toe. Dus ja, dan is de meesting heel dicht op het podium. Ja, dat zou je in dat dikke wat op Tilburg.
Wat is dat, 0-3? Ja, nou die kan nog 2000 hadden, dat is wel iets groter. Maar dat is natuurlijk wel een feit. Al die Neapodia liep je wel een beetje op elkaar. En wij proberen toch wel een beetje, maar een café onder andere, die dan weer heel oors is dan de rest van het pand. Toch een beetje wat smoekens erin krijgen. Ja, want kom je in wel eens in stukken poppodia? Tilburg ben ik al geweest, ja. En wat moet het nog voldwaan? Heikenhal en de Ziggo en... Maar wat moet het voor jou nog voldwaan om het een beetje sfeer te hebben? Nou, het moet goed geluid hebben. Ja. En wat ik ook wel vind is, als je tegenwoordig bij muziek komt, heb je af en toe dat mensen niet in de eerste plaats voor de muzikant komen. Het is net of dat een soort met behang is en dat ze dan gewoon een biertje gaan drinken. En dat kan ik me echt heel erg... maar dat is vooral bij de Heineken Music Hall. Er zijn echt van die 10 van die mensen bij elkaar, zo'n familieuitje, vriendinnenuitje. En dat je, hou je mond. Ja. Ik ga er ook niet meer naartoe. Ik ga alleen nog naar Paradies en dat soort dit soort dingen. Nou, dat is dus een keer naar oud, maar dus. Hey, maar... nou ja, er zijn een heel soort bands die al op de agenda staan. Dan pak er even Peru. De Staat, Elske de Wal, Lietse Hille, zit ik gewoon ook bij. Harry Saxioni. Yes. Wat is nou typisch een band eigenlijk voor Jem? Nou, die eerste dus net. We zijn een podium, wel de eerste meestal voor iedereen. Als we naar jou wat zeggen, maar van Zuiderburen tegen naar de Wielerpolen en de Skepenbuurt, moet ik zeggen. En gewoon voor iedereen moet er wat tussen zitten. En we wilden dus voor iedereen wezen. En ik met ideeën gewoon meestal zitten van hey, dan kist die ene keer heeft een lege cel en de andere keer een stampvolle cel. Ja, dat kan zo wezen, ja. Wat is dat slim? Nee, want we hebben een cel van 300 en ik heb het balkon er al, is 200, maar een café van 100. We kunnen meerdere dingen tegelijk doen, dus dan kun je zeggen van nou, dan doen we iets commercieels, wat commercieel aantrekkelijk is, zoals een Fink. Ik bedoel niet per se commerciële muziek, maar ook gewoon volle buik. Maar dan kun je toch in een liedcel gewoon iets breekbaars doen, wat bij 100 man op elkaar komt. Ja. Nou, mooi. Ja. Hey, succes. Dank u wel. En nog een paar hele leuke dagen staan die Timette te wachten. Ja. Dus aan ze weer volle bak. Zeker. Ja, wij hebben hier weer muziek. Want dadelijk dan hebben we onze laatste huiskamerconcerten van commodel.nl. En Joet blaast de kast het gas uit de thermopeen bij weer een paar gezin in Friesland. Hartstikke leuk. Ja, nou, wat oors. Want we zullen het nou hebben over de documentaire Moeders springen niet van flats. Die sloeg in, vliegen hier als een bom. En het smiet maakster Elena Lindemans joert een nominatie op voor de Psyche Mediaprijs. En het is nou tredje in dat haar mem op het Jervin van de Muntflat afsprong. Dit is de flat waar mijn moeder vanaf is gesprongen. Ik wist wat ze ging doen en ik heb haar niet tegengehouden. Mijn moeder sprong niet zomaar van een hoog punt, maar van een plek waar mensen woonden. Ligt u daarvan wakker 's nachts? Nu niet meer. Maar wel een poosje, zeker al 3-4 jaar daarna nog wel. Af en toe. Als psychiatrisch patiënt kun je niet of nauwelijks bewijzen dat je ondraaglijk en uitzichtloos lijdt. Ik denk dat ik toen niet ervan overtuigd was dat ze zich zou suicideren. Jezus, wat hoog zeg. Oh, no. Ja, Lena, dit weer een van de, voor niks zelf, de heftigste scènes. Ja, vind ik nu ook. Ik zeg het nou ook weer bij ja, het is vreemd, want ik met die Lokweenskie mooi een nominatie. Ja. Hoe een heel treurige film vanzelfs. Maar hoe viel het, zo'n nominatie? Of dat dubbel voelt? Ja. Het is een hele belangrijke film. En door de nominatie komt hij wederom in het nieuws. Dus dat vind ik fijn. En daarnaast, het was natuurlijk een hele persoonlijke film. Maar het is inmiddels wel een instituut geworden. Moeders springen niet van flats is toch echt wel een begrip geworden. Ik ben de afgelopen 1,5 jaar door heel Nederland gegaan naar film- en discussieavonden. Ik ben een vaste gast bij allerlei psychiatrische congressen waar ik mijn verhaal kan doen. Ja, gezellig. Dus nou ja, dat was wel wat ik wilde. Dat was mijn missie. Dus ik ben alleen maar heel trots. Ik zie het als een bekroning dat het Fonds Psychische Gezondheid nu deze prijs uitlooft en dat ik dus daar nu genomineerd voor ben. Ja, want er zit ook een doel achter, hè? Het maakt echt wat in beweging bracht haar. Ja, het moet openheid geven over een begrip voor mensen met psychische problemen. En dat is dat gebeurd? Want met deze zitten een oorlel hier verder ongeveer, hè? Ja, van wie wil je het weten? Op alle vlakken? Want ik heb laten we eerst focussen op het verhaal wat je vertellen was. Daar heeft die film maken, omdat de koest eigenlijk net begrepen die men woedeer, maar mocht net, omdat ze
net terminaal is. Ja. Hè, want dan wordt als het je wel psychisch lijdt, kun je niet een tumor aantonen. Precies. Zeggen, kijk, ja. Nou, laten we eerst eens naar dat gebied. Daar heeft een heel veel reacties gekregen van psychiaters. Vertel eens, wat komt er dan uit? Nou ja, wat ik net zei, ik ben door heel het land gegaan, ook langs allerlei congressen. En dan wordt mijn film bijvoorbeeld vertoond in een zaal met 100 psychiaters. Dat was bij de NVVP, Nederlandse Vereniging voor Psychiatrie, de club van psychiaters. En daar was toch de afloop, en dan is er discussie en ook psychiaters opstaan en een verhaal vertellen. En dan merk je eigenlijk wat voor eenzaam beroep ze hebben. Want aan wie vertellen ze het nou? Ze zitten natuurlijk nooit bij elkaar. En er kwamen allerlei verhalen los. Die vrouw begon ook te huilen, wat bij mij weer een indruk maakte. En ook bij iedereen in de zaal. En toen bleek uiteindelijk dat mijn film ook bij deze mevrouw zoveel had losgemaakt. Er zat zelf een geval van iemand die al lange tijd dood wilde, een patiënt van haar. En ze zat zich maar een beetje tegen te verzetten van ja, kunnen we niet dat nog even proberen, die medicijnen, die behandeling. En toen kwam mijn film tussendoor. Dacht ze, ja, het houdt een keer op. Het houdt een keer op, iemand lijdt. En in dit geval mijn moeder mocht dus niet humaan sterven. En ze heeft deze persoon dus toch uiteindelijk geholpen. Ze wilde wel, maar ze hikte er tegenaan. Ja. En dat is natuurlijk vaak het geval met psychiaters en artsen lange tijd geweest. Ze hebben een kop in het zand gestoken. Gedacht, ja, weet je, we zijn opgeleid om mensen te genezen. Niet om te doden. Dat begrijp ik ook wel. Kijk, een huisarts of een dokter veel eerder met geboorte en met sterfte te maken. En een psychiater niet. Die is opgeleid om mensen beter te maken. Maar wat betekent dat voor jou? Dat die vrouw zei van nou, terug die film, terug die verhaal, heb ik zo, nou, ik help jij. Nou, dat is precies wat ik wilde. Ja. Ik wilde eigenlijk die hele psychiatrie opschudden, wakker maken. Want iemand die zelfmoord pleegt, dat haalt niet de krant. Tenzij je Anthony Kamelingen heet of Herman Brood. Mijn moeders verhaal is ook niet in de krant gekomen. Ja, onze rouwadvertentie. Ik wilde gewoon dat mensen wisten, en vooral psychiaters wisten, dat door je kop in het zand te steken toen het niet is, het is er wel. En moeders springen niet van flats, laat het hele verhaal zien. Ja. Dus ook wat de flatbewoners hebben meegemaakt. Want mijn moeder was niet de enige. Nee. Er waren nog, wat was het ook weer, 13 anderen die van de muntflat waren gesprongen. En dan hoor je ook dat Tjarda Flats in Drachten hetzelfde verhaal van de huismeester, waar ook zoveel mensen zijn gesprongen. En hier in Leeuwarden hebben natuurlijk ook flats waar dat gebeurt. Dat haalt nooit de krant. Dus lange tijd konden psychiaters en artsen gewoon andere kanten op kijken. Maar is dat taboe er dan over al? Nou, er is wel echt wel een kentering gaande. Dus dat is heel goed. Maar de orenkant is er natuurlijk ook. Ik bedoel, er krijg je een heel soort reacties van mensen die zeggen, is prachtig. Ja. Maar dan ben ik, ik bedoel, de hoest, in de Bijbel belt dit het samen nemen. Daar zeggen ze van abortus, van euthanasie bij iemand die het echt terminaal is. Daar zeggen ze al van dat mat net. Dit steen hierbij. Heeft sterk reacties van Kriel? Nauwelijks. Oh. Die bereiken mij dan tenminste niet. Ik heb eigenlijk vooral... Dat vind ik wel opmerkelijk eigenlijk. Nee. Nou ja, niet. Ik heb wel Twitter natuurlijk, de avond dat het is uitgezonden, zit ik tegelijkertijd Twitter te kijken en alle reacties te bekijken. Dat was eigenlijk alleen maar aangrijpend en wat goed dat dit verhaal wordt verteld, taboe doorbrekend. Ja, ik geloof niet dat mensen die tegen euthanasie zijn, als die in de Bijbelbelt wonen, dat die dan over mijn film dan gaan roepen, hé, trouwens, ik ben tegen euthanasie. Dus op die manier... Maar Big Leaks in Amerika, en wij zijn heel streng op binnen. Ja. En wij zeggen, nou in Nederland, hoeft u maar misselijk te filmen en dan krijg je dan al spuitje. Nou, wat wel opvallend is, mijn film, ik heb nu zoveel credits in Nederland al gehad. Het is ook opgenomen in het jaarboek voor de journalistiek. Het is een van de beste journalistieke verhalen van 2014. Is dat in het buitenland is sowieso euthanasie nauwelijks toegestaan. Alleen Nederland, België, Luxemburg en een aantal Amerikaanse staten. Dus euthanasie op psychiatrische patiënten, nou, dat zijn gewoon 10 bruggen te ver. Ja. Dus ik heb mijn documentaire wereldwijd bij alle filmfestivals opgestuurd, ingezonden. En nergens is het gewoon gelukt. Dat is gewoon echt... Er is dus nog een soort werk te verzetten. Zeker, ja. Het is vreemd. Maar ik krijg nu dus wel gelukkig de afgelopen maanden Franse tv, Australische televisie, Duitse televisie. Het begint al een beetje te komen. Want daar zijn ze nu net begonnen om te praten over überhaupt moeten wij euthanasie toestaan. Ja. Maar hebben ze dan de film ook uitgezonden daar? Nee, of alleen jou geïnterviewd? Ik ben door de ZDF geïnterviewd, de Duitse televisie. En daar hebben ze 2 maanden over gedaan om te vergaderen, de hoofdredactie. Of ze wel of niet nou aandacht moesten besteden aan dat blonde meisje met die film. Want het kon nog wel eens anders uitpakken in Duitsland, dat het te positief zou overkomen. Uiteindelijk hebben ze het uitgezonden, een reportage. Maar de hele film, nee.
Nee. Nou, maar ik ben nog bezig. Er kist nog meer aandacht op die krijgen. Als mensen op deze stemmen. Dat is wel heel vreemd, hè? Maar kist toch even dat niet meer kwart. Waar zijn de tomaten? Welke site? Nou, dat is heel simpel. Stem C. Dat is echt stem C. Als je dat sms naar 4004... Dan krijg ik een extra stem. Okay. En als nou al de Friesen dat doen die de film goed vonden, dan zit ik gebeiteld. Oké. Nou, bedankt. Succes ermee. Dankjewel. We wachten het al. Dankjewel. Ja, dan nou commerdel.nl. Want Fabien komt dat onzien eind. Het gaat nog wel verder bij de omroep. Maar wij hebben Montbien Sport en dan doen we het dus net. We hier een week lang zien wij bands die hun Frieske fans verrasten met een huiskamerconcert. En we sluiten de week af met een topper, De Kast. Commerdel.nl start Joert op een jouwer bij Maarten Oosterveld. Ja, hallo. Je hoort niet op, joh. Waar je niet op, joh, als bedroog. Oké. Klopt, ja. Dochter mooi, die boer ik op het eten bij. Ja, hè? Ze maakt je trouwringen. En de man liet de harengereedschap even sjen. Ik ben grote jongens. Ja. Ik heb altijd nummer op Friesland erop. Ja? Ja. Heel goed. Altijd. Nou, sta ze, ik ben nog niet wakker. En daar is Sipek al. Nog even een repetitie, waar het op radio komt. Het Geo Herman, nou is Sophie. Hey, op een fiets, ben ik blij, kom op twee en fluit ze mij nu uit. Mij op een fiets. Is het tijd, sterren, kom maar heel diep dichterbij. Dichterbij, dichterbij. Para, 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 para. Maarten krijgt ook nog de laatste CD van De Kast. Ja, nou, hartstikke leuk. Dankjewel. De vraag der vragen, mijn jubileum. En hoe is het nou, 24 jaar later? Toen hier we natuurlijk ook wel heel grote concerten. En dat waren dan een mega concerten. En dan hier ook nog een variant dat we dan bij de meeste langs gingen. En dan we naar de CD hier, dat heet een mega intiem. Nou, dit is ook mega intiem. Hè? Een fan uit de megatiet van De Kast, Esther Smedinga, is blij verrast dat we daar komen. Leuk, maar onverwacht. Ja, wel heel leuk. Ja. Dan het even verderop de bron wachten met al opjoen van commerdel.nl. Lietse kans dat er een bron komt om deze tijd, dus dat maakt wel even kennen. Ja, met die hand, ja, met die head, als overdoos met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn head, ja, mijn besteed omrij. Lang wie het kort, het zuster aan de tijd. Ja, De Kast bij commerdel.nl. Omroep Friesland gaat er maar verder op radio en die televisie en internet. En dat doen we nog ontemooi snuwen. Ja, maar de nieuwe serie De Strijd liet de VARA haar wieren gezicht zien als arbeidersomroep. In het afleveringen wordt de joggen mooi naam terug de skiertnis van de arbeidersbeweging. Nou, en ook voor Friesland wie die heel wichtig, maar Frieske veroorman als Pieter Jelles, Troelstra en Domela Nieuwenhuis.
En de oude beelden uit deze lieden die ben voen terug die, Gerard. Gerard Nijssen. Daar komt niet veel woorden, nee, maar in Hilversum ken zij die en Elena Ekke. Als de man, als de Sherlock Holmes die terug de archieven heen kroept dat we in een beeld nodig heeft. Andere tijden werken ze mooi en nou dus de strijd. Ja. Als beeldresearcher. Ja, kun je even nu lezen, was het de hele dag dorst als het op ziek bent? Nou, ik probeer dus beelden te vinden die eigenlijk niet overal te vinden zijn. Hè? Ik bedoel, YouTube kan natuurlijk iedereen kijken. Tegenwoordig heb je ook, als je in archieven zoekt, kun je vaak in de computer wel in databases zoeken. Dat kan ik ook, maar voor mij wordt het pas leuk wanneer ik verder dan dat ga. Ja. Dus dat je bij mensen thuis komt of dat je in archieven gaat zoeken die eigenlijk onbekend zijn of die gelukkig nog niet gedigitaliseerd zijn. Ja, want dan is de man die het wel eens een oproep doet van hey, ik zie je weer beelden van de Alversterentocht, hè? Nou, ik doe niet zo gauw een oproep, maar meer dat ik op zoek ga. En dan bijvoorbeeld met de Alversterentocht, waar we dan ook meer dan 1 miljoen kijkers hadden, ben ik bijvoorbeeld gewoon het traject afgegaan en gebeld met bijvoorbeeld Berlicums of een historische vereniging. Hebben jullie iemand in het dorp die filmde in die tijd? En dan dacht ik altijd van, als het over 63 ging, dus de eerste tijd dat mensen ook wat meer geld hebben en eigen camera's hebben, van nou, als ze dan, al hebben ze me gekocht om een baby te filmen, als ze dan een Elfstedentocht voorbij zien komen, zullen ze dat toch wel. En dan wist ze weer te vinden. Is hij echt zo goed dat hij alles weer te vinden? Ja, dan heeft hij een serie maken, hè? Ja, Vrijheid, Gelijkheid en Broederschap hebben wij nog in 2012 een documentaire serie gemaakt. Dan deed Gerard ook de beeldresearch. Ja, wat hij doet, hij zoekt dus al dingen op waardoor wij zeg maar ook het script aanpassen. Dus ook weten door wat hij naar boven haalt. Oh, door jouw stukje adviezen dus? Nou, het mooiste is natuurlijk, zoals ik van programma's dit werkje zou moeten werken, is het anders. Zo'n serie als De Strijd, is 10 delen, heeft een lange voorbereidingstijd van 1 jaar. Dus ik ben op het moment dat de scenario's gemaakt wordt al bij betrokken. Ja. En dan geef ik op een bepaald moment van, nou, als je staking uitkiest, kies dan die staking, want daar zijn mooie beelden uit 1970 van. Ja, en dat zit overal ergens nog in een soort van stukje. Holla, ja. En heeft het voor Friesland, hè? Want daar hebben we het specifiek even over, want wij zeiden wel van, nou ja, Troelstra en Nieuwenhuizen, dat zijn onze socialistische broeders, die hebben dat al in gang gezet. Wat heeft hij vervoerd voor die rieren vanuit Friesland? Nou ja, u is verlossen. Domela is natuurlijk 19e eeuw, dus de film begint pas rond 1900. Dus daar hebben we niet echt meer iets van gevonden. Als je beelden van Troelstra zoekt, dan vind je eigenlijk altijd alleen maar van na 1917. En in deze serie hebben we een opbouw waarbij we een beetje door de eeuw gaan. Mm-hmm. Dus in het begin is het ook moeilijker om beelden te vinden dan als je later in de periode Den Uyl bent. En met Troelstra hadden we dan vooral de revolutiepoging. Ja. En daarvoor vind je dus wel foto's, maar bijna geen beelden. Ik heb wel beelden van Troelstra bij een groot internationaal congres. Maar ja, dat is net een soort wat. Want wij konden nog wat zien letten dat het met de Vrouwenbond krijgen. Ja. Dat zijn hele grappige beelden. Laten we eens even zien. Ik ben al die vrouw die. Nou, ik krijg mijn vrouw net met zijn gek om dit te doen, denk ik. Maar dit weer toen. Vertel eens wat is het? Dit is een vrouwenbond van de FNV, of de NVV toen nog. En we wisten dat mevrouw van Ginkel uit Leeuwarden, die had eraan meegedaan. En ik heb echt al in de vorige eeuw, was ik bij een stichting Film en Wetenschap, heette dat. Die deden daar niks anders dan films van vakbonden verzamelen en van partijen. En dan ging ik vaak vrijdagmiddag, toen had ik nog tijd, ging ik vrijdagmiddag kijken bij hun. Een potje bier erbij of een haring. En dan gingen we naar de vondsten van die week kijken. En dat heb ik gewoon onthouden. Dat heb ik en dit zit er dus ook in? Ja. En dat het is maar, want je zou natuurlijk al Rens van Ginkel, die komt dus ook in de uitsturing. Ja, nou, de vrouw die om dit soort dingen mooi die en uiteindelijk vervolgens door een vakbond van smeet het, hè? Ja, Vrouwenbond. Ja, Vrouwenbond van de NVV. En dan ook inderdaad op zo'n vakantiekamp was en dan thuis komt bij haar man. En dan gaan ze natuurlijk daarover hebben of evalueren, zou je nu zeggen. En dan heeft ze zoiets van, ja, maar die vrouwen weten helemaal niks van mannenleven. En zij als Friese, rode Friese, heeft natuurlijk gedacht, ja, maar dit moet anders. Die vrouwen moeten ook iets weten. En daarom heeft ze toen mede het initiatief genomen tot de Vrouwenbond. En tot haar eigen schrik ook, moest ze in één keer ook alles zelf doen. Want ze had eerst zoiets van, nou, dat doen die mannen dan wel. Maar nee, doe het maar zelf. Ja. Zullen we haar eens even beschrijven? Want ze is er nog. En Erik Dijkstra die zocht haar op van het programma. En kwamen jullie met de Vrouwenbond wel eens hier naartoe, naar dit standbeeld van Troelstra? Ja, dan zong je de internationale. Jullie zongen hier bij het beeld van Troelstra, de internationale? Dat was de man waar de internationale bij hoort.
Als je dan over kippenvel spreekt, dan heb je kippenvel. Ja, ze wil wachten tot de uitzending. Ja, precies. Ja, we hier te krijgen Aflevering 8 was, toch? Ja, in de Wereld Draait Door wie er sprake van dat ze wacht is zo, want ze is heel min. Ja. Maar de uitsturing toch? Ja, ze wacht erop tot het uitstuurd wordt. Dus ze maakt na een paar weken wachten om te zien. Klinkt als een heel raar Hilversums verhaal om het op te peppen. Nee, maar dat is net maar zo. we hadden een voorvertoning met allemaal mensen die eraan meegewerkt hebben. Er waren echt meer dan 100 mensen. En toen had haar dochter een brief gestuurd dat haar moeder enorm graag had willen komen naar Hilversum. Maar dat haar gezondheidstoestand dat niet meer toeliet. En dat ze het echt zo mooi gevonden had, ook met Erik, dat ze wilde wachten op de uitzending. Sowieso. Ja. En wanneer komt dat ervoor? Dat is, ik denk, de 8e uitzending of de 6e uitzending, over een paar weken. Oh, oké. Nou, dan, nu eerst vrijdag nog de Revolutie van Troelstra. Revolutie van Troelstra. Tige dank voor die verhaal en prachtige beelden, wederom. En dat wij nog eens een keer wat ziekje, dan kunnen we dus bij de onkloppen. Altijd. Ja, Oer Friesman, hartstikke leuk. Mooi mensen, bedankt. Fijn dat je hem de wien en nog vloeken jong verder. Ja, ik wil nog even zeggen dat om 9 uur Montejoen de strijd te zien is bij de VARA op de NPO 2. Dit is Bient van nou, mooi jong verder. Het is even snel voorbij. Ja. Alex Pastoor, Gert-Jan Verbeek, Mario Been, Foukeboy, Marinus Dijkhuizen. Waar wordt de nieuwe trainer van Sportclub Heerenveen? Dat moet maar eens zien. Ja, toch wel. Morgen, alles in Beatsport.